In het kader van 800 jaar Sint-Jan Steen staat het hier vanmiddag in het teken van de oudere generatie. De mensen zullen herinneringen ophalen over Steen, hier in het dorpshuis De Warande. Het wordt een middag met een gevarieerd programma. Nou Paul, we zitten hier in het muziekgedruis. Ik wil een paar vragen stellen aan jou. Waarom dit evenement voor de ouderen op 800 jaar Steen? Ja, dat spreekt voor zichzelf. De ouderen maken een groot gedeelte uit van de bevolking van Steen. En die hebben nog de meeste herinneringen. Dus ja, het spreekt zo voor zichzelf. En mensen moesten hun eigen opgeven voor dit? Ja, ik geloof wel dat ze zich in moesten schrijven. Maar we konden gewoon niet iedereen accommoderen, zo gezegd. En verder is het allemaal gratis, begrijp ik. Alles gratis. En ze krijgen ook een gratis drankje erbij en zo. Ja, ja. En een vla natuurlijk, van mevrouw Esseling. Ja. Ah ja, Steense vlaai. Is het alleen voor inwoners van Sint-Jan Steen deze middag? Nou ja, ik kan begrijpen dat de meeste zijn wel oud of inwoners van Sint-Jan Steen. Ja, ja, ja. Maar iedereen had kunnen komen, ja. Ja. Hoe ontstond dat idee eigenlijk? Nou ja, we hebben een heel breed programma samengesteld met meer dan 60 evenementen. Ja, dan is het logisch dat er iets voor ouderen ook bij zit natuurlijk. Hè? Ja. En wanneer dachten jullie van nou, dit gaan we doen en dat wordt geen gewone middag? Nee, we hebben hem inderdaad wat aangekleed met allerlei zaken. Dus met dat toneel en met de quiz en met Thierry Delare en zo. Nou ja, we hopen dat dat inderdaad, zoals we voor elke evenement wat we organiseren, dat zich volgend jaar voortplant. Ja. Wat maakt Sint-Jan Steen nou anders dan andere dorpen? Dat is moeilijk te zeggen. Nou, er wordt veel georganiseerd hier toch altijd, ook al is het geen 800 jaar. Ja, nee op Steen, er is geen gebrek aan verenigingen en organisaties die van alles organiseren. Kijk, deze maand is ook wel de topmaand in juni, want dan heb je natuurlijk de kermis, de koers, de dikke bandenrace die wij voor het eerst organiseren dit jaar in het dorp. Dus, ja. We gaan nog verder kijken vanmiddag. Ik wil jou bedanken en heel veel succes wensen bij heel dit gebeuren. Veel dank. Ja. Mevrouw, wat brengt u hier vandaag? Ja, wij komen nog helpen voor de saus en een gezellige middag. Ja? U komt zelf van Sint-Jan Steen? Ja, geboren en getogen. Oh, kijk eens aan. De liefde hier ontmoet, ooit? Ook dat, ook met een steenaar. Ja, Wat is er zo... 50 jaar geleden dus. Wat is er zoal veranderd? Ja, heel veel hè. Heel veel woningen bij. Ja, het is helemaal anders dan vroeger hè. Ja. Vroeger kenden we elkaar allemaal nog en nu is dat wat minder hè. Ja. Beste leden van de Zonnebloem, Baronie, KBO en Oudersoos. Welkom op deze seniorendag die wij vieren in het kader van Steen 800. Als ik zo rondkijk, dan heb ik het gevoel dat er nog genoeg jeugd in zit. Dan rest nu nog te zeggen dat ik hoop dat jullie allemaal een prettige middag hier hebben. En dat we jullie zullen zien op alle verdere activiteiten van Steen 800. Dankjewel. Dames, u vindt het gezellig hier? Heel gezellig. Ja? Op Steen is het altijd gezellig. Oh, wel, kijk, dat is nou toch een sleutel om te horen, hè? Want... Ja. Ja, En u komt vaker voor activiteiten hier? ja, ik kom naar alles. Ja? Ja. En wat is alles? De KBO, de zonnebloem, de saus. Ja.
Ja. En vanmiddag, ga je... Het is dansen, het is kaarten en het is een keer samen eten. Ja. En u neemt ook aan veel activiteiten deel? Ja, dat probeer ik wel. Want mijn man is nog niet zo gek lang overleden en ik moest er toch echt wel inkomen terug, hoor. Ja, dan moet je, ja, inderdaad. Dan moet je zorgen dat je onder de mensen... Ja. Op een duur raak je van alles vervreemd en het wordt... Dat is niet goed. Lekker gezellig vandaag. Ja. Gezellig vandaag, dat is leuk. Dankjewel. Mevrouw, u komt ook van Sint-Jansteen? Ik kom van Sint-Jansteen, ja. Geboren en getogen? Ik ben geboren in Amsterdam Oh, wel. en getogen op Steen. Ja, dat is een deelgemeente hè, van Steen, hè? Amsterdam. Steen van Amsterdam, hè. Steen. En bent u hier al oude bekenden tegengekomen? Heel veel, allemaal. Ja? Allemaal bekenden. Ja. Allemaal. En hadden we wat weten van de quiz? Dat weten we nog niet, Marianne. We hebben Nee, maar ja, dan kom ik straks terug om te kijken hoeveel je de goed hebt. Kijk er goed aan. Oh, dat is goed, dat is goed. Dat is Allee, succes, hè? Dankjewel, hè. Beroemde filmsterren van Sint-Jansteen. Wie speelde de mannelijke hoofdrol in de film Blue Movie uit 1971? Iedereen heeft die film gezien, denk ik. Ja? Vele mooie huizen op Sint-Jansteen. Een rijk dorp, altijd geweest. Noem één naam van een woning wat groot op de hevel staat. Mevrouw, heeft de kermisvlaai gesmaakt? Heerlijk was die, Ja? echt. Wie heeft hem gebakken? Dat zou ik echt niet weten. Ah, bakte zelf wel eens iets? Ik heb wel eens een vlaai gebakken vroeger, ja. Ja? Oh ja. Nog? Nee, op het ogenblik niet, maar dat komt misschien nog terug. Ja, wie weet, wat dat is Ik lekker, ben hè? net verhuisd, dus dat moet een beetje op verhaal komen. Hè. Oké, en u komt van Steen of niet? Ik kom van Kapellenbrug oorspronkelijk. Ja? Maar nu woon ik op Steen. Hè. Allee, vooruit. Ah, gezellig, hè? Dan moet je meer naar hier komen, hè? Ja, daarom hoor. Ja, we doen hier van allerhande activiteiten. Hè. Ja. Oh, Veel plezier vanmiddag. dankjewel. Zo direct gaan de deuren hier dicht. Met veel verhalen en een tas vol herinneringen keren de senioren weer huiswaarts. Het was weer een gezellige middag.